En dan meteen een gouden kist open doen. Nou, dan doen we dat ook even meteen, Jonas. Hier zal toch niks in zitten. Wat? Nee! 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 Oh, geniaal! Wat? Een Lucky Die uit de gouden kist? Wat? Nee. Nee. Nou, oké. Wat zit erin? Geen Sparky, anders ga ik echt... De lok, had je die? Oké, die had je.